Welkom bij op het melkveebedrijf van Piet en Anje Grin in Biddinghuizen. We boeren hier al sinds 25 jaar. We hebben het 25 jaar geleden van mijn schoonvader overgenomen. En zijn toen gestart op een melkveebedrijf met een lichtboksenstal voor ongeveer 100 melkkoeien. En in de loop van de tijd hebben we het ontwikkeld naar een 150 koeien. En zijn we ook gegroeid van vaste melkstal naar automatisch melken. En zo'n 5 jaar geleden zijn we toch wel aangelopen tegen de grenzen van deze stal. En kwamen we op het punt van hoe gaan we in de toekomst nu verder. Toen hebben we toch besloten om een geheel nieuwe melkstal te gaan bouwen voor de melkkoeien. En zodoende hebben we het bedrijf weer klaar voor de toekomst te maken. 3 jaar geleden zijn we begonnen met het ontwikkelen van de plannen voor deze stal. Het is een stal geworden met 4 melkrobots voor 250 koeien. En de speerpunten voor deze stal waren ruimte, lucht voor de dieren, goed comfort. En dat betaalt zich echt wel uit bij deze koeien die we nu hebben. Ze geven enorm veel, 36 liter gemiddeld, ver boven verwachting. En voor ons is het ontzettend prettig werken. Het is een 060 stal met luifeluitvoering, dus we hebben geen buitenmuren. Er komt de frisse lucht in de stal ten goede. Daarnaast hebben we diepstrooiselboxen, gevuld met dikke fractie. Het gaat erg goed met de uiengezondheid. Het koecomfort is prachtig en ook de koeien blijven erg schoon. Hoogproductieve dieren, met name, profiteren van de ruimte in de stal. Ze gaan 3-4 keer per dag worden ze gemolken. En we hebben op het ogenblik doorlopend op een koppel van 180 dieren bijna 15 tot 20 die boven de 50 liter produceren. Mijn schoonvader die heeft ook altijd veel interesse gehad in de fokkerij. En wij zijn op dat plan doorgegaan. En we kwamen op een gegeven moment op een punt dat we daarmee vastliepen. Die koeien werden te groot, de ruimte was te krap. En daardoor vooral de hoogproductieve koeien, de grote koeien, kwamen in de problemen. We waren op een gegeven moment aan het crisismanagen en er kwam niet meer uit wat erin zit. En nu in de nieuwe situatie zien we dat vooral de ruimte en het comfort die koeien zoveel goeds doen. Ze kunnen zich weer ontplooien en ze kunnen maximaal produceren. En dat geeft ons ook weer een kick om door te gaan. We hebben meer zin om weer door te gaan in die fokkerij. Om grote, krachtige koeien te fokken die veel kunnen produceren. Want we weten dat het hier kan.